32.000 ton on stielslakken worden er voor de crisis nog voorthellen uit de rondweg Zuidoost, het sluitstuk van de centrale as bij Dokkum. Het is de laatste stielslakkenoperatie onder de provinciale diek tussen Dokkum en Nijengeer. Wij gaan de komende maanden gaan wij de slakken hier uit de terpen verwijderen. Dus de terpen over de Stroobosche trekveert heen. Die gaan we er al uithalen. Die gaan we afvoeren en vervangen trosson. En dat is eigenlijk wat we traditioneel bouwd hebben. Omdat we eigenlijk een probleem hier met de slakken en dat wordt opgelost. De rondweg Zuidoost bij Dokkum is de tweede grote fase van het oplossen van de uitliggende stielslakken. Bij de dwarslijnen en de vallommen hier hebben we een wetterprobleem vanaf de bovenkant. Dus de slakken waren weer door Rijnwetter even plat zijn. Wat we hier zeggen is dat het wetterprobleem aan de onderkant zit. En dat is een groot verschil. Dus Oudekker had in dit geval ik je zin. Dus we zullen ze daarom verwijderen die mutten. En dat is dus de basis waarom we alles voortgraven. Er is een netrotonde online waar het verkeer in Tusken gebruik van maakt. We hebben inderdaad een hele beperkte omleiding. Er was nog een keuzeoptie om het via de westelijke rondweg te doen, maar die is al heel erg druk in Dokkum. Ja, dat weer heel erg onwenselijk. Ik vind de gemeente wij, dus we hadden verkozen om deze omleiding te doen. Dat maakt het voor ons net zozeer makkelijk, helemaal is net, maar het is wel de minste impact op de omjouwing. En dat is waarom we dit gekozen hebben. In maart zal de diek weer iepenwijzen voor het autoverkeer. Verderop in het voorjaar maakt er dan nog een nieuwe asfaltlaag oerhinnen.